Goedenavond, dit is Zeeland Nu met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Wat afgelopen donderdag hier bij basisschool De Warande in Axel begon met een paar bloemen, is inmiddels uitgegroeid tot een bloemenzee. Het is hier de hele dag een continue stroom aan mensen die hier voorbij komen. Even stoppen, een bloemetje willen leggen of eenvoudigweg even willen zitten en stil willen zijn. Alsof bij het zien van de bloemenzee pas echt de bevestiging komt dat dat tragische nieuws van afgelopen donderdag, waarbij dus 3 schoolkinderen en de schooldirecteur om het leven is gekomen, echt waar is. En behalve bij de school kunnen mensen ook in de protestantse kerk een stukje verderop terecht. De kerk heeft de deuren geopend voor iedereen die de slachtoffers wil herdenken met een kaarsje of door te praten. Vandaag is het echt wel een toeloop. Jonge mensen, oudere mensen, mensen met kinderen. Even binnenkomen, praatje ook, kaarsje branden. Ja, je merkt dat mensen gewoon echt ontdaan zijn. Er liggen heel veel lijntjes in de gemeenschap, dat merk je. En men heeft op een of andere manier toch details ook gehoord. Dat wordt ook gedeeld. Maar ook het onbegrip. En iedereen leeft ook mee met familie. En de school ook. Ja, ik heb er ook zelf ook geen woorden voor. En dat zeg ik ook regelmatig. Dat ik ook soms stilval. En ik heb ook geen woorden. Met de crowdfundingsactie is in 24 uur tijd €124.000 opgehaald, terwijl het doel was om €15.000 op te halen. De initiatiefnemers hebben de actie daarom ook gesloten. Deel 1 van de Delta Ride for the Roses vandaag, de editie in Goes. Een paar duizend mensen stapten op de fiets om geld op te halen voor de strijd tegen kanker. Door het tragische ongeval bij Terholen was de opening soberder dan normaal. Nou ja, bijvoorbeeld het startschot met confetti, dat maakt het heel feestelijk. Alleen dat voelt ook wel een beetje wrang ten opzichte van de 3 kinderen en de directrice van de basisschool die zijn omgekomen. Dus zeg maar op die manier een klein beetje rekening houden met is denk ik in die zin wel op zijn plaats. En ook werd er voor de start een minuut stilte gehouden. Daarna, zoals altijd, The Rose, gezongen door Patricia Fort. Some say love. Mijn man is vorig jaar overleden en daar fietsen we voor opa. Moeilijk en ook fijn, want het is voor een goed doel en we willen dat het verder onderzoek komt. Mijn man is aan kanker overleden, en er zijn nog heel veel mensen, vrienden en familie die daar ook mee te maken hebben. Dus dit is een heel goed doel om aan deel te nemen. Morgen is de Ride for the Roses in Zeeuws-Vlaanderen. De start is in Terneuzen. Het fietsevenement krijgt een meer ingetogen karakter. En ook daar begint de dag met een minuut stilte. Nu is de zaal nog leeg, maar als straks het nieuwe theaterseizoen van start gaat, moeten de stoelen van de zalen in Terneuzen, Middelburg en Goes weer goed gevuld zijn. Alleen valt een deel van de voorstellingen samen met de reparatie van de scheur in de Westerschelde-tunnel begin volgend jaar. Een voorstelling aan de andere kant van het water bezoeken is dan een stuk ingewikkelder. Ze gaan natuurlijk op tijd moeten plannen en niet last minute moeten denken, vanavond moet ik naar de Schouwburg. Ik ga op dat uur vertrekken. Nee, dan even goed van tevoren plannen. Bezoekers zijn dus gewaarschuwd, maar het weerhoudt ze er niet van om kaartjes te kopen. Sommige voorstellingen zijn al uitverkocht, maar het houdt ze toch bezig. We merken wel iets van ook gewoon onrust bij de bezoekers van, wat gaat het doen? Maar toch, de meeste mensen vertrouwen er toch wel in dat collectief vervoer wat de provincie en de tunnelorganisatie gaan organiseren, dat toch ook wel wat oplossingen gaat bieden. Zoals het er nu naar uitziet, moeten de bezoekers dan met het openbaar vervoer naar een verzamelplek. Wat er gaat gebeuren vanaf de park- en rijdzones naar hier, dat weten wij natuurlijk nog niet. Dat is dus ook nog een vraag. Een optie zou een speciale theaterbus kunnen zijn. Maar of die nodig is, wordt pas voor de zomervakantie duidelijk. Dan weet de provincie meer over hoe het openbaar vervoer in die maanden wordt ingericht. Een toetje naar de tafeltenniscompetitie vandaag voor een aantal spelers van TTV Arnhemuiden. Ze komen in hun eigen zaal nog 1 keer in actie tijdens de zogenaamde superfinale. Een toernooi met een lange traditie. Dit toernooi is van oorsprong heet het de Hakkenberg Cup. Die wordt al 41 jaar hier in Zeeland gespeeld. En een paar jaar geleden hebben we er een superfinale aan toegevoegd, waarmee we ook landelijk opererende spelers uitnodigen. Het is echt een invitatietoernooi. Ja, want wat is precies het niveau van de spelers die we hier zien vandaag?
hebben hier 2 jongens uit Amsterdam die in de eredivisie uitkomen. We hebben de Nederlands kampioen onder 19 bij ons. En voor de rest met name eerste en tweede divisie. Bij de thuisspelende vereniging is de hoop gevestigd op Søren de Witte, die in de tweede divisie veel van zijn partijen won. Ja, nou, ik zal hem niet winnen normaal gesproken, maar nee, het is wel leuk, ja. Wat is het niveau van dit toernooi? Kun je dat uitleggen? Ja, het is iets hoger dan wat wij normaal spelen, zeg maar. Je hebt een paar spelers die wat hoger zijn en een paar spelers wat onder. En wij zitten er net tussenin. Dus je kan soms aardig meekomen, maar soms ga je behoorlijk onderuit. Ja, zoiets, ja. Het resultaat van de Witte is nog niet bekend, want de finale van het toernooi wordt vanavond nog gespeeld. Het was vandaag aan de koele kant met maxima van 18 graden, maar het bleef wel overal droog, terwijl we een afwisseling hadden van wolken en zon. De westelijke wind die trok stevig door, die was matig tot vrij krachtig, windkracht 3 tot 5. Maar op de havendagen in Vlissingen hadden ze daar geen enkel probleem mee. En ook voor andere buitenactiviteiten was het vandaag prima weer. Vanavond en vannacht houden we het droog met opklaringen, maar ook wel wat wolkenvelden. En de temperatuur die zakt naar 12 tot 14 graden. Morgen draait de wind naar het noordwesten en blijft meest matig. En we houden opnieuw droog weer met een mix van wolken en zon. En de middagtemperaturen komen uit op 17 of 18 graden. En ook maandag blijft het nog aan de koele kant met zo'n 18 graden. Maar daarna gaan we wel duidelijk vooruit, want dinsdag en woensdag wordt het merkbaar warmer. Het wordt dan gemiddeld 23 graden. Wel kan er op woensdag lokaal een enkele bui ontstaan. Dit was Zeeland Nu, zometeen Zeeland de Week met een overzicht van het nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.